Goedenavond, het is zondag 1 augustus en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Vrijwilligers van de Stichting Noordzee ruimen de komende 2 weken weer de stranden langs de Nederlandse kust op. Ze zijn vandaag begonnen hier op het strand in de gemeente Sluis. Grote vraag is natuurlijk wel, heeft het wel zin om het schoonste strand van Nederland op te ruimen? Wij reden vanmorgen weg en wij dachten eigenlijk, wat moeten we daar gaan doen? Klein vuil vinden we, net als rietjes en bierdoppen. Plastic flessen of blikjes heb ik nog niet gevonden. Mondmasker. Veel touw. Touw en peuken. En stukjes plastic, peuken en ook stokjes. Kleine stukjes afval dus vooral. Op het sinds donderdag schoonste strand van Nederland. Totdat je je zoekgebied iets uitbreidt. Ik had ook wel verwacht van nou, er zal hier niet zoveel liggen. Omdat het inderdaad best een schoon strand is naar mijn idee. Maar ja, vooral in het duingebied kom je toch wel veel tegen hoor. Flesjes, blikjes, van alles eigenlijk. Sigarettenpeuken. Stichting de Noordzee coördineert de actie. Nou, en hier kan Zandvoort het mee, maar dit is ook het schoonste strand van Nederland. Dus nou, dat is natuurlijk ook een heel mooi resultaat. Maar het is natuurlijk ook afhankelijk van de stroming van het water wat er aanmeert uit zee. De opruimactie richt zich dit jaar vooral op sigarettenpeuken. En dat heeft een reden. Want in een filter zit tot 95% plastic en het zit ook vol met giftige stoffen. En een peuk kan ook tot 8 liter water vervuilen. Mensen die ook willen helpen kunnen zich nog opgeven via Stichting de Noordzee. Morgen gaat de actie verder in Goede. Erwin Messu zet per direct een punt achter zijn schaatscarrière. De Middelburgse marathonschaatser heeft er geen plezier meer in om elke dag te trainen voor zijn sport. Messu won in 2015 de alternatieve Elfstedentocht op de Wijzenzee. Daarmee was hij de eerste Zeeuw die dat voor elkaar kreeg. Een jaar later won zijn broer Niels. Hij is even in Terneuzen om zijn gezin te bezoeken. Na jaren in het buitenland te hebben gewerkt, kon hij terug in Zeeland moeilijk aarden. Daarop vertrok Jeroen Tollenaar weer op reis en kwam terecht in Kenia, waar hij een stuk land kocht en boer werd. Ik kom uit een boerengezin. De Tollenaar-familie is een boerfamilie. En hoewel ik in Nederland niet zo heel vaak met mijn handen in de blubber gestaan heb, dat geef ik direct toe, vond ik het erg interessant. En een bananenplant in het meest droge gebied van Kenia is wel een uitdaging. Ik denk dat die uitdaging interessanter voor mij geweest is als hetgeen wat die banaan werkelijk voor mij betekent. Hij begon een permacultuurboerderij. Dat wil zeggen dat je je land inricht met respect voor de huidige omgeving en je zo duurzaam mogelijk teelt. Je gebruikt bijvoorbeeld geen bestrijdingsmiddelen en gebruikt alleen water uit de natuur. Het idee voor zo'n boerderij deed hij letterlijk op om de hoek, in Hoek. Ik heb verschillende keren artikelen gelezen over de mensen die hier in de jaren 70 begonnen zijn met het verbouwen van biologische groenten. En op een bepaald moment ben ik binnengelopen. En ik vond het zo ongelooflijk interessant om te zien wat ze deden, dat ik daar met name ook heel veel van niet gekopieerd. Maar ik heb wel die kennis gebruikt om ook in Kenia min of meer hetzelfde te doen. In Kenia heeft hij 18 hectare land en leeft hij tussen de Maasai. Toen ik het land kocht en mijn huis ging bouwen, ben ik ingezegend, ben ik een Maasai Elder geworden. Wat zoveel betekent dat ik met name op feestje moet komen. Ik heb wel wat met die koppige mentaliteit. Het zijn mensen die de hele dag zeg maar, met een stok tegen de billen aan over de rijdenstand te kijken. Maar hun eigen cultuur vasthouden, die eigen waardes, dat vind ik wel erg leuk om te zien. Naast zijn succesvolle boerderij is hij ook nog een koffiefabriek begonnen. Zijn bonen worden inmiddels verkocht in een Nederlandse supermarkt. Tussen Absdalen en Heikant komt hier na de zomer een duiventuin. Dat is een tuin met verschillende hokken voor duiven die mensen kunnen huren. Duivenmelker Eddy van Akker uit Sint-Jansteen begint de tuin omdat hij meer liefhebbers wil trekken. Met zijn tuin hoopt hij een paar drempels weg te nemen. Onder andere het niet altijd paraat moeten zijn voor de verzorging van de duiven. Door die part-time hokverzorger die erbij komt. Waardoor dat ze op vakantie kunnen gaan. Wat bij veel mensen toch de dag van vandaag ook een wens is. En mensen die geen duivenhok kunnen zetten omdat ze de plaats er niet voor hebben of omdat ze niet mogen. De eerste 3 hokken zijn al verhuurd. In oktober gaan de eerste duiven erin. En eind november hoopt hij het hele terrein klaar te hebben. Ga maar naar huiswaarts. Citius, Altius, Fortius, oftewel sneller, hoger en sterker. Het is een van de vele leuzen van de Olympische Spelen. En juist die uitspraak komt overeen met de wijze hoe het sportklimmen op de Spelen wordt uitgevoerd. Ja, als je die mensen bezig ziet, dan zal het er heel mooi en vloeiend uitzien. Maar het is maar een heel klein
gedeelte van mensen die dat ooit zou kunnen. En dat vergt echt jarenlange, hele specifieke trainingen. Andries Minderhout uit Waarden is zelf geen wedstrijdklimmer, maar hij leert mensen om veilig te klimmen. Dat de sport nu olympisch is, kan volgens hem positieve gevolgen hebben. Dat het wat meer status krijgt. Dus dat bepaalde mensen zeggen van, je kan er een medaille dus mee halen. Dus, en door die status, meer aanzien, dat er ook meer makkelijke investeringen komen. Subsidies om het te ondersteunen. Dus dat zijn gewoon belangrijke dingen. In Tokio doen er geen Nederlanders mee. De sport is hier nog in ontwikkeling. Maar Minderhout heeft er vertrouwen in dat we ooit een goed klimland worden. Omdat het een indoorsport is waar je geen rots voor nodig hebt, dan heb je in feite, maakt het niet uit wat voor soort land je bent. Het is net dat wij die cultuur niet hebben. En dat kan natuurlijk veranderen. Er was vandaag sprake van een noordwestcirculatie rond een lage drukgebied bij Zuid-Noorwegen en daarin werd onstabiele lucht aangevoerd waarin gemakkelijk buien konden ontstaan. Al viel het op zich nog wel enigszins mee in Zeeland, toch was er wel vanmiddag sprake van een dreigende lucht zoals op deze foto's te zien. En die buien die bevonden zich vooral in het oosten van Zeeuws-Vlaanderen en Zuid-Beveland, waar op sommige plaatsen 10 mm neerslag is gevallen. Vanuit het westen werd het wat droger, kwam er meer zon en was er sprake van een goede noordwestenwind om te vliegeren, een windkracht 3 à 4 uit het noordwesten. Vanavond en vannacht blijft het overwegend droog. Het is wisselend bewolkt en de minimumtemperatuur komt te liggen tussen 12 en 16 graden. Morgen is het eerst bewolkt met misschien een paar lokale buitjes, maar over het algemeen zal het morgen droog blijven met in de middag ook wat vaker de zon. Het blijft wel aan de koele kant met maximumtemperaturen rond 18 à 19 graden. Komende week zien we op dinsdag en woensdag vrij zonnig weer. Het blijft overwegend droog en het wordt met een wind die naar het oosten gaat draaien weer wat warmer. De temperatuur komt dan te liggen rond 21 à 22 graden. Wel is er later in de week weer een toenemende kans op enkele buien. En tot zover. Nog een goede avond.